Een soort lege squalbanken van de morgen op OSG 7 Wolden op het Jereveen. Van de 1000 leerlingen zullen zo'n 100 naar Amsterdam ta om te staken. Ik ga staken in de 1040 uren, want die was werp naar invoeren, terwijl we in 2000 zo'n al duidelijk hebben maken dat we dat dus net willen. Want we kwamen met bezuinigen terwijl we 40 uur extra les moeten aan. En dat kan nooit uit. Dat zorgt voor ophokuren. En dat zijn dus uren dat we huiswerk met een meidje en dat er een voor een conciërge of onderwijsassistent voor de klas komt. En dat ik gewoon zei van ga maar huiswerk maken. Wat zou je hem dan graag zien willen? Gewoon dat de uren wordt verlaagd, zodat het nadruk ligt op kwaliteit in plaats van kwantiteit. Het gaat erom hoe je die uren gebruikt, wat je in die uren gaat doen. Daar gaat het om. Je kan alleen maar goed lesgeven als er mensen staan die iets te vertellen hebben, iets weten van het vak en je daarmee verder kunnen helpen. Mag ik even de aandacht? Iedereen die meegaat te staken wil, die eventjes bij de leerlingenraad, dus nou ja, dat is bij dat tafeltje, even zichzelf af laten vinken dat die er is. De leerlingen organiseren de reis naar Amsterdam heel zelfs. De squallen stiet het alleen nog ta als ze schriftelijk toestemming hebben van de ouders om mee te gaan. Leraren stenen wel achter de leerlingen. Ze zullen in januari zelfs staken in de 1040 uren norm. Kwaliteit is wat anders dan kwantiteit. Je ziet dat de kwaliteit van het Finse onderwijs het hoogste is van heel de wereld. Die staat op 1 in de PISA-ranking. Die hebben een urennorm van 850. Dus de verbinding tussen heel veel lesuren en kwalitatief goed onderwijs is niet 1, 2, 3 gemaakt. Is nou serieus te staken of denk je nou mooi en die vrij? Nou, alle twee wel een beetje. Ik ben natuurlijk ook meegegaan dat we Amsterdam in kunnen. Ik ben nou niet echt serieus voor het staken meegegaan. Is het wel belangrijk? Nee, eigenlijk niet. Uiteindelijk binnen de meer dan 1000 leerlingen uit het hele land uit het Museumplein in Amsterdam te komen om te protesteren.